Ja. Hij noemde me homo. Zij is zo raar. Ik weet het. Jip. Alsjeblieft. Ja, hier. Lekker. Ja. Oké. We hebben zojuist gewonnen met 4-2. Wij helemaal blij natuurlijk. De jongens van C4 hebben ook net een wedstrijdje gelijk gespeeld tegen die gasten uit Hilo. En dan gaan die sukkels, echt sukkels van C4, in de kantine tegen ons een beetje stoer doen. En ons een beetje pesten, dat meisjes minder goed kunnen voetballen. Eigenlijk zou ik gewoon een wedstrijdje tegen die sukkels willen spelen. Gewoon met onze club. Dat we ze kaart inmaken en ze lekker voor altijd een grote bek dicht houden. Als dat zou kunnen, zou ik zo blij zijn. Maar dat gaat nooit gebeuren. Hoi. Hoi. Wat ben je aan het doen? Ik ben alleen thuis vanavond, dus heb even mijn eigen avondeten gefixt. Eet smakelijk. Tja, ik heb honger, hè. Kom anders zo gezellig samen RuPaul kijken. Oh, we moeten mijn bioverslag. Oh shit. Die was ik helemaal vergeten. Shit, shit, shit. Oké, sorry, ik moet gaan. Doei. Doei. Stom verslag. Yo. Yo, ja, sorry als ik je van je verslag afhoud, hoor. Nou, dat geeft echt totaal niet. Heb je de groepsapp gezien? Hm? Kijk eens wat er in de klassenchat is gezet. Nu? Ja, een paar minuten geleden. Hey, Davina. Waarom draag je eigenlijk altijd van die jongenskleding? Ben je soms lesbisch of zo? Het zit gewoon chill. Oké, whatever. Zij is zo raar. Ik weet het. Ben je soms lesbisch of zo? Zij is zo raar. Ik weet het. Shit. Je moet je er echt niks van aantrekken, hoor. Ze is echt een heks. Ik meen het, skip die meid, hè? Ja, inderdaad. Ik bel je later weer, oké? Is goed. Later. Hi, wat heb jij nou aan? Ja, van mijn zus geleend. Ik dacht, wel leuk om een keer te proberen, toch? Is dat make-up? Heb je mascara opgedaan? Dat was een hele rare schooldag zo. Jij met make-up op, wow. Ja, maar ik ben gewoon nog dezelfde hoor. En we gaan de andere klas gewoon inmaken. Oh ja, voor ik het vergeet, kun je mijn bidon meenemen? Ja, die zit al in mijn tas. Oké, topper. Tot straks dan. Top, tot straks. Doei. Doei.
wat? Hij noemde me homo. Ja, maar zo speel je ook. Wat? Ja, kom op, doorspelen. Eén erin. Homo! Zoiets stoms gedaan. Ik weet niet waarom. Echt niet. Of ik in vredesnaam zoiets heb gezegd. Het kwam er zomaar uit. Ineens. Zo ben ik niet. De hele klas pest me er nu over. Maar ik ken dat roze shirt. En dat boeit me niet wat hij draagt. Je had zijn gezicht moeten zien. Nog nooit zo zien kijken. Hij rende weg. Logisch. Maar had ik hem achter me aan moeten hebben? De slechtste beste vriendin ever. Holy shit. Ik had nooit deze mascara moeten doen. Nou ja, ik had nooit naar die bitch jonger moeten luisteren. Ik wil het zo graag goed maken. Maar hij neemt niet op. Ik denk dat hij me nooit meer wil zien. Dank je neemt op. Mag ik het alsjeblieft komen goed maken? Please. Ik ben echt de grootste sukkel die er is. En de grootste lesbo. Huh? Grapje. Kom maar langs. Wat een dag. Oh, ik ben zo blij. We hebben eindelijk een wedstrijd tegen de boys gespeeld. En Jip kon kijken. Zo chill dat ik nu mijn beste vriend kwijt ben. En ik moet zeggen dat het wel geholpen heeft. Ik stond op dat punt om heel mijn look te veranderen omdat ik bang was om voor lesbisch uitgemaakt te worden. Maar wat boeit dat? Lesbisch zijn is geen scheldwoord. En trouwens, het maakt niet uit wat je draagt. Dus iedereen die daar een mening over heeft, moet die lekker voor zichzelf houden. Kom op, Davina! Woe! Lekker bezig! Woe! Lekker gedaan! Woe! Ik ben zo trots op je! Woe!